Het schildersvak wordt meest als mannenberoep sjoen. Maar was net verheerd opzien als er niet een vrouw mijn kwast in de weer sjoest. De 50-jarige Carolien Limburg van Dokkum besluit midden in coronatijd het roer om te smieten. Ze zei haar baan op en ging haar drieën achterna. Schilder worden. Een carrière-switch. Ik ben 24 jaar in de bouwmarkt werkzaam. Dat is ook een hele stap, of net? Een hele stap, ja. Het weer heel spannend, maar ik denk, ik ga ervoor. Ja, iedereen zei van, ja, dat past precies bij de Carolien. Dat hiest, misschien 10 jaar, dat waren maten zelfs, maar iedereen die vindt dat het precies bij mij past. Ik ben een doener en maar graag fysiek bezig wezen en denk mooi meidje. Dus. Carolien gaat in de leer in Greens. Intussen is ze fulltime onder de slag als leerlingschilder. En het smiet vaak bijzondere reacties op van voorbijgangers. Nou, leuk. Ja, mooi. Ja, een vrouw, mooi schilder, dat is juist net zo vaak. Maar ja, iedereen is er altijd wel heel positief voor. Dus ja, ik denk dat ik dat echt wel een beetje uitstraal, dat ik er plezier in had. Het wie even oors als oors, maar de mannelijke collega's vinden het intussen de normaalste zaak van de wereld om met Carolien Geer te werken. Ik ben er hartstikke blij mee. Het jouwt een andere dynamiek in het bedrijf. En als schilder kun je lekker goed als een man verven. Dat maakt het niks uit. Ik krijg weer vaak even een reactie op en mensen zijn zeer enthousiast erover. En die zeggen van ja, waarom maak ik net een vrouw net schilder worden. Het mooiste vindt Carolien dat ze haast alle dagen op een oor plak aan het werk is. Ze had gelukkig geen last van hichtevrees, want ze komt soms tijden op de bijzonderste plakken. In Ljouwert mocht ik een heel mooi oud pand samen met mijn collega. Dat was echt in de jaren 30, 20 pand. En dat was heel heeg. Ik mocht het heegste punt doen, dus ik zit helemaal boven het dak met 4 stijgers en nog 12 ladders bij de dakpan op. En het prachtigste uitzicht. En toen dacht ik echt van wauw, dit is echt wel mooi. Dat ik kon samen mooi oud pand meewerken. Een vrouwelijke schilder. Ziet u dat wel vaker? Jawel, dat zie ik wel vaker in de bouw. Ook wel andere soorten werken in de bouw. Dat komt steeds meer voor. Dus niks geks volgens u? Nee, ik ben dat moet heel gewoon worden. Als ze dit soort werk doen, dan denk ik dat ze het net zo goed doen als een mannelijke schilders, hoor. Eens vinden mensen het dus helemaal net zo gek, een vrouwelijke schilder. Carolien wil vrouwen die het ex-schilder willen willen, aanmoedig je om de stoute school te loeken. Misschien is een daar mij rennen of ze hebben om heen te zien. Want het is prachtig werk, het is van uitdaging haast en van het werken en dingen mooi meidje. Dan ik kan het ze van harte aanbevelen. Ja.